Oké, dan filmt hij. Hij doet al record? Ja. Nou Bart, wie is dat? Wie horen we nou? Wie horen we, Bart? Wie hoor je nou in de buik? Wie is dat? Wie doet het tjoeke tjoeke tjoeke? Wie is dat? Wie is dat, jouw broertje? Ja, je verklapt de naam al, Jij hè? weet de naam al, zeg maar. Echt waar? Ja. Ik heb het niet goed verstaan. Doe maar aaien. Zeg maar, Teun, wanneer kom je nou? Oh, nou zegt oma het ook. Oh, dat geeft niks. Leuke naam. Dat is maar- leuk. Ja, dan is hij goed voorbereid. Ja, dat is ook zo. Zeg je dat, broertje? Heb je het goed gehoord? Ja. Hij doet het goed, hè? Wil je het knopje weer uit? Moet in de middelste schat. Ja, goed zo. Oh, hij blijft op record. Wel toch, hè? Ja. Kom je nog op? 1, 2. Hopsa. Zullen we de kruk een beetje schuiven? Dan komt